Nogmaals welkom. Ik stel jullie Jan de Samenleer voor. Jan is consulent van de Boerenbond. En hij zal jullie vandaag wat meer vertellen over wat is erven. Ook van mij twee allemaal een hele goede avond. Excuseer voor het wachten. Ik zat nog eerst in een andere zaal. Maar goed, over het onderwerp van vanavond. Over het eerste stuk is iedereen sterk geïnteresseerd, dat is namelijk dat erven. Over het sterke verleden bij niets minder. Maar het ene kan niet zonder het andere. En de vraag is dan ook, ik ga het niet alleen hebben over erven en sterven, maar ook een stukje over schenkingen, omdat dat uiteindelijk het andere vooraf gaat. En de vraag is dan hoe dat men een aantal zaken bestreed heeft. De vader, men heeft een broer ervan, deze dus, laten we zeggen, vader en zijn broer, die zijn aan elkaar verwant. Dat zijn twee broers ten opzichte van elkaar met een gemeenschappelijke vader. Daarvan het kind, deze dus, dat is dan uiteindelijk de neef van. En dat is de onkel, dus hoeveelste graad is dat, van kind naar zijn vader eerste graad, van die vader naar zijn vader tweede graad en dat verliep bij af. Deze dus neef en onkel zijn derde graad van elkaar verwant. In principe is het zo dat iedereen die begiftigd is, dus hier die 4 kinderen, iedereen die de bevoordeelde is in feite gelijk verantwoordelijk voor de kosten die het met zich meebrengt. Zowel voor wat dat de schenking betreft, als voor wat dat de verdeling betreft. Maar in de praktijk is het meestal zo dat de notaris zal zeggen, kijk, voor wat dat de schenkingskosten betreft, oké, die verdelen over de 4. De notariskosten die samenhangen met de schenking, die verdelen over de 4. Maar de kosten die samenhangen met de verdeling, dat is voor diegene die het goed heeft overgenomen. Ik hoop dat jullie er iets aan gehad hebben. Ik ga ervan uit van wel. En ik wens jullie allemaal een goede thuiskomst.